elkaar vallen door prestigeprojecten als de samenwerking met de. Ik ben Dominique en ik wil me inzetten voor de ontwikkeling van de student. Ik ben voor om studenten meer duidelijkheid te geven. Veel studenten weten gewoon niet wat ze met hun studie kunnen doen. Ik ben Thomas en ik wil me inzetten voor verbeterde communicatie met de faculteit. Studeren is meer dan de tweede middelbare school.